Als we zo'n symfonieorkest hebben als het Zeeuws Orkest en we hebben een solist als Mathieu van Bellen en je kan ze nog alle twee in een programma, dan noem ik dat Zeeuwse Parels Klassiek. Mathieu heeft gelukkig al heel vaak met ons gespeeld. En elke keer is het voor hem weer een feest en voor ons weer een feest dat hij bij ons is. Ik heb dit concert ook een paar keer in Engeland gespeeld. En in Engeland is dit vioolconcert heel beroemd. Maar buiten Engeland niet zo. En nu is het heel leuk om dit werk van Britten naar Hulst te brengen. Dus dat is eigenlijk hartstikke leuk om dat hier thuis te mogen doen. Je wil extra je best doen en je wil zo goed mogelijk spelen. Het is gewoon, als ik nu rondkijk naar wie er allemaal zijn, ik ken zoveel mensen en die persoonlijke band moedigt je eigenlijk ook nog meer aan. Dus alleen maar leuk. Nou, de repetitie was vrij kort. We hadden maar een half uurtje tijd vanavond. En Ivan, onze dirigent, is altijd de voorrepetities zeer goed te benutten. Hij was tevreden, dus het zal goed komen straks. Dan ben ik eigenlijk wel benieuwd. Ben je nou gewoon met de viool onder de arm hier naartoe komen lopen? Of toch met de auto? Wel met de auto, maar ik had net zo goed kunnen lopen, dat is waar. Ja. Ik heb kaartjes gekregen, dus het was een beetje een onverwachte verrassing. Dus ik kom gewoon kijken, ik laat het gebeuren. Ik ben benieuwd. Ik woon nog maar 1,5 jaar in Zeeuw-Vlaanderen, maar ik ben vorig jaar ook geweest. Ik vind het een mooi festival. Het is de moeite waard om erbij te zijn. Ik vind het heel leuk om hier te zijn. Ten meer ook omdat ik nog niet zo vaak in de basiliek ben geweest. En Mathieu van Bellen natuurlijk is een prominente figuur hier in Zeeuws-Vlaanderen. En ik ben heel benieuwd voor de eerste keer dat ik hem hoor live. En dus ik ben heel benieuwd om hem te horen. Er zitten hier 450 en meer mensen. Ik ben blij dat ze erin zitten, want ik had er even mijn twijfels in of er geen te vol was. De opkomst is fantastisch, hè? Ja, de opkomst is echt heel fantastisch, heel bevredigend. Geweldig, prachtig. Echt gewoon. En heel die volle basiliek, dat is echt zo. Het gaf gewoon een kick en het ging echt perfect. Mathieu speelde echt voortreffelijk. En ons ook natuurlijk. Dus dirigent was tevreden. Je werkt een heel jaar naartoe. En nu het in goede banen geleid is en de tevreden bezoekers, maar dan gaat het er zo. En zoveel bezoekers. En ook als ik naar de overige concerten kijk, dan loopt dat allemaal goed vol. Dan zeg ik, mag je trots op zijn. Het is best een zwaar concert, zowel fysiek als mentaal. In de zin van technisch is het heel moeilijk om te spelen en muzikaal is het ook niet makkelijk om deze gevoelens op te brengen. Maar ik ben wel heel blij.